beetje in een zakje doen. Goedemorgen Marlie. Goedemorgen. Ja, alweer een jaar voorbij hè? Ja, het gaat heel snel. Het gaat heel snel. Ja, we staan hier omdat de nieuwe busscheurkalender uit is. De busscheurkalender. Ja. Marlou heeft het eerste exemplaar gekregen. Ja. En hier ligt hij weer. Het is een beperkte oplage. Hè? Dus ik zou eigenlijk willen zeggen aan de mensen thuis. Wees er snel bij, want op is op en weg is pech. Inderdaad, ja. Weg is pech. Die kalender, om die ieder jaar weer te vullen, dat lijkt me toch wel een behoorlijke klus. Het is een behoorlijke klus, maar het is wel ontzettend leuk werk. Hè? Is dat lachen? Ja. Je verzamelt het hele jaar door. Je hoort mensen iets zeggen en dan schrijf je dat gauw op. Heel veel spreuken komen dus van wat je gehoord hebt van anderen uit de buurt. Of mensen die je toevallig treft of mensen die toevallig hier in de winkel komen. Mijn zus was daar heel sterk in. Die zat constant op haar telefoontje te noteren wat ze gehoord had. En zo konden we dus naar de voorzitter van Veldeke ook, die zelf natuurlijk ook heel veel verzamelde, vaak spreuken, gezegdes en zo doorsturen. Totdat we een pakket bij elkaar hadden. En dat, ja. En dan komen jullie bij elkaar. En dan kom je bij elkaar. En dan bescheuren jullie je. Iedere keer opnieuw. Maar ook tijdens het noteren. En ook als je hier samen zit en je zegt iets en je noteert, dat roept weer andere dingen op. En weet je nog. En ja, dan komt er gewoon een heleboel naar voren wat dan ook weer genoteerd wordt en in de kalender komt. Ja, ik ben slecht in dialect, want welk dialect moet ik nemen? Is bij mij altijd de vraag, moet ik Fries worden of West-Fries of Amsterdammer? Gewoon wat het hartje ingeeft. Of Duitser, of ben ik Valkenburger of uit Borren of uit Venlo of uit Roermond. Dus het is een beetje moeilijk. Het moet gewoon uit je hart komen. Ja, dat is precies. Je moedertaal, hè? Marlie, kun je er eens een paar voorlezen? Oh ja, ik heb er hier eentje opengelegd. Die vond ik zelf ook wel leuk voor vandaag. Het is niet de spreuk voor de dag van vandaag, het volgend jaar. Maar het is de spreuk voor 28 april. En daar staat, de putjes stinken, het gaat regenen. Ja, dat is voor een dag als vandaag het water met bak uitnemen. Het water valt met bak. En dan staat als vertaling, want die geeft de spreukkalender dan ook. Het rioolputje stinkt, er gaat regen komen. Nou, die hebben we dus. Dat is er één. En dan zal ik nog eens een andere pakken. Ja, hij staat vol met 365 spreuken of woorden. Gekke woorden, kinderversjes. Koppien is eitpien en boekpien is kakpien. Kijk. En de vertaling is wegwuiven van pijntjes. Zo is het. Zeg Marlie, de kalender, hoeveel gaat die kosten? Want dat is natuurlijk altijd de Nederlandse vraag, hè? Ja, natuurlijk. Hij kost 13,50. Hij is vanaf nu dus in de verkoop op verschillende plaatsen. En het is gewoon heel erg leuk. De leden van Veldeke krijgen een kleine reductie. Kijk. Nou, wees er snel bij. Op is op en weg is pech. Dat is waar. Dankjewel. Graag gedaan.